En dat, lieve mensen, dat is acteren. Dat je als acteur terug gaat zoeken in dat lichaam waar dat kind verborgen zit. En je zuigt met de peristaltische beweging dat kind naar boven. En dan word je terug dat kind. Wat acteren is tik-tak, tik-tak. Je hebt die rugzak vol emoties, heb je altijd mee. Dus dat kind, dat speel je gewoon. Hè? Wat de buren is je natuurlijk biotoop. En je neemt je publiek elke avond, je sleurt ze weg uit het dagelijkse bestaan en sleurt ze mee in die diepe krochten van je eigen verbeelding. Want de ene dag ben je een koning en dan ben je een kleine nar. Maar je blijft die acteur. Ik heb twee woorden voor jullie. Herbert Vlak. Klappen! Wat een topklepper is dat ook, Herbert Vlak. Die praat altijd zo, hè? Hij moet moeilijk zijn thuis. Oh ja, schatje, ik kom, ik kom. Wat eten we vandaag? Erwtelkens en wortelkens? Moeilijk om mee te spelen ook, volgens mij. Hey, je moet altijd een grote machet, zo'n mes bij hebben om eerst door dat borsthaar te geraken. Zo... Commissaris, we hebben een probleem. Waar, jongen? Dat is ook. Halle en Brugge zijn de gevaarlijkste steden van ons land. Daar wordt elke week iemand vermoord. He, bij Aspen en bij Witsen. Dat is toch waar? Terwijl in Halle, daar woont een boer en een half schaap. Daar gebeurt niks. Witsen, dat is ook zo geweldig. De eigenzinnige politieagent, die zegt ook niet Witsen. Die zegt Witsen, zegt hij. Witsen. Ja, dat moet moeilijk zijn, hè? Hubert Dame. Hubert, het is Witsen. Wat? Oh. Wel, dat zijn twee Jurassic actors, zegt hij. Zo oude, gegroefde koppen, grijze mannen. Die praten zo. Alhoewel, Hubert Dame spreekt een beetje anders dan Herbert Vlak. Die spreekt in assimilatie-Nederlands. Dus assimileren betekent alles aan één hangen. Dus dat betekent dat elke zin bij Hubert Dame één woord wordt. Kunnen jij zo met een bureau komen? We moeten eens praten over dat dossier dat we gisteren zijn kwijtgeraakt. Punk, dat is één woord, snap je? Witse. Ongelooflijk, toch? Die hebben alle twee op Studio Armand Terlink gezeten, ook, die twee. Iets voor mij, maar die hebben daar wel gezeten. En Studio Armand Terlink, de toneelschool in Antwerpen, die jammer genoeg, of de toneelafdeling bestaat niet meer. Het was een geweldige school. Een beetje een vreemde school. Als je binnenkwam, had een heel hoog famegevoel. Zo'n meisjes in beenverwarmers die zo... Die zo stretchen aan het secretariaat, zo daar. En priester Daans gaf daar les. Jan de Kler, hè. En Stef Bos en Poppel en alles. Allee, leuk. Maar het was een leuke school. En daar doen de wildste verhalen eronder over. Van ja, hey, het schijnt dat je daar een bord spaghetti moet spelen. En een verkrachte pinguïn en een treurwillig en zo. Dat was zo. Maar bij ons was het eigenlijk erger. Wij moesten de natuurelementen spelen. Kunt u het u voorstellen als ze vrijdag zeggen van... Ad, tegen maandag, vuur. Dus je gaat naar huis, je denkt je eigen suf van, wat moet ik nu doen, wat moet ik doen? Dus je eet een hele pot chili con carne op en dan met een briquet zo... Pof, pof. Maar je mocht geen attributen meenemen. Of je ligt op de grond en de leraar zegt, je bent een mooie leisteen, Ad. En dan denk je, nee, ik ben een kiezel, zie dat dan? Je deed wel je best. En we hadden ook hele rare vakken, zoals de psychologische benadering van je rol. En dat werd gegeven door een vrouw en die sprak zo. En dat was vrijdagochtend, dat was verschrikkelijk. En dan kwam de binnen en het eerste wat hij zei van, doe die schoenen maar wat. Die vrouw is gelukkig al dood, maar... En dan, nee, dan moesten we onze schoenen uitdoen en dan wist al hoe laat het was. En rechts lagen rode kussentjes en links blauwe. En in het midden stond een emmer. En dan, je ziet iemand uit mijn klas ook. En dus dan... de rode kussen, dan zei ze, ga op het kussentje zitten dat het best bij je emotie past. Rood is als je woest en ziedend en kwaad bent. Blauw is als je blij, vrij en gelukkig bent. Dus je gaat direct op die rode zitten gewoon. Eerst gaan we een half uurtje mediteren. Dus je begint al zo wat te knikkenbollen. En dan zei ze de verlossende woorden. Als je iets voelt, roep het maar in de emmer. Sava! Maar het blijft een half uur stil natuurlijk, want niemand durft. Dan denk je, ja, ik moet initiatief nemen en we zien wel hoe ver we geraken. Dus je staat recht en je moet dan zo'n beetje al het trauma meesleuren, hè, in je kiel zo. Van. En dan had die emmer en dan gewoon simpel beginnen. Sinterklaas bestaat wel! Terug gaan zitten. Ja, als dat had ik iets dat vastzit van in uw jeugd. We zullen dat gebied proberen los te maken. Ik zal u wel masseren. Wow!
Maar dan zie je ineens de ogen van uw vrienden en uw medestudenten oplichten. En die denken van, yes, we gaan die een tour op. En dan staat er een meisje recht en die gaat naar die emmer en die roept ineens... Mijn papa heeft mij pijn gedaan. In mijn poep. Die gaat terug zitten, dus dan zegt die lerares, ja, dat is duidelijk iets dat we niet meer kunnen losmaken, denk ik. Maar dat was leuk, snap je? Dat was spelen.